de voorvechter bij de sportverkiezing 2017. Daar hebben we het natuurlijk over. Mijn naam is Erik Volkers en ik mag jullie meenemen in een avond vol sport, spanning en de sensatie natuurlijk. Hè. Als met een davend applaus naar beneden, Claudia Binnenmars. De turnster. Tas, Havenkort, Karten. En Sven Profijt, de kickboxer. Hij staat alweer bovenaan, jawel. Het is bijna over. Tas. Sporttalent. Vijfde keer dus. Ja, super. Ja. Hartstikke idee, er wordt een kasttimmer aan, Jan. Ja. Ja, de drie sportvrouwen dus genomineerd. Mag ik een applaus voor Evelien Polman. En de schietsport. Kom naar beneden. Kira Lambering, baanwielrennen. En Lisa Jozef. Paardrijden. Ja, de drie genomineerde sportmannen in deze verkiezing voor 2017. Mag ik naar beneden Leon van den Hof, de zwemmer. Prachtige lijven. Ja, die dames hier waren helemaal wild. Nee, Klaas. Namens Niek Kimmel nodig ik de vader uit als ik goed ben geïnformeerd. En Arnoud Nijhuis wordt ook vertegenwoordigd door zijn vader. Heren, kom naar beneden. Maar dan toch, dat moment daar, de knop, hij is aan jou, Henk. Sportman 2017, Niek Kimmel, jawel! Dit is de laatste categorie die we gaan doen, hè? Dus ik ben heel benieuwd. Ja, zou jij uit de knop willen douwen? Een kleine woordspeling mag erin zitten, toch? John, ik wil je toch van harte feliciteren met Julia Zwemploeg, sportploeg van de gemeente Hardenberg. Dankjewel. Ja, hadden we eigenlijk niet helemaal verwacht. Nee. Nee, maar het is toch grandioos dit. Jullie hebben zo'n mooi seizoen achter de rug. Ja, we hebben een super seizoen achter de rug. Ja, wat omschrijven mis. Ja, bij de Nederlandse kampioenschappen, dan heb je het over individueel. Dan ging het al prachtig. Ja, en toen gedurende het seizoen begon het er steeds meer op te lijken dat we gingen promoveren naar de allerhoogste klasse. Als ploeg. Ja, en als dat dan nog gebeurt in een prachtige wedstrijd en dan ook nog als winnaar, dan is dat super. Ja. En dan is dit een mooie beloning nog, een achterafje. Prachtig. Sportploeg van de gemeente Hardenberg, van harte gefeliciteerd.